De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd dreef de geest Jezus naar de woestijn. 40 dagen bracht hij in de woestijn door, terwijl hij door de Satan op de proef werd gesteld. Hij verbleef bij de wilde dieren en de engelen bewezen hem hun diensten. Nadat Johannes de Doper was gevangen genomen, ging Jezus naar Galilea en verkondigde Gods blijde boodschap. Hij zei, de tijd is vervuld en het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Doet u ook aan de slanke lijn? Tijdschriften en televisieprogramma's spreken er ons voortdurend op aan. De slanke lijn is niet alleen een dankbaar onderwerp van gesprek. Het levert menig trendsetter in deze branche ook handen vol geld op. Daarom wil ik vandaag ook een poging wagen. Al heeft de 40 dagen tijd slechts zijdelings te maken met de lijn, namelijk vanwege het vasten. Doet u aan de slanke lijn, wordt dus vandaag hier in de kerk, doet u nog aan vasten. Wat is de bedoeling van de 40-daagse vasten? Mag vasten misschien hetzelfde resultaat hebben als menige afslankingskuur? Afslanken is niet het doel van de christelijke vasten. Iemand die gedurende de vasten toeneemt in gewicht, kan toch een vruchtbare 40 dagen tijd gehad hebben. Nogmaals, wat is de bedoeling van de 40-daagse vasten? Het doel van de 40 dagen tijd zou je tweeledig kunnen noemen. De lezingen van deze zondag helpen ons zicht te krijgen op de betekenis ervan. Allereerst de voorzichtigheid. Voorkomen is namelijk beter dan blussen. En dat gezegde kun je toepassen op de christelijke vasten. En dit vinden we ook terug in de theorieën van menig afslankingskuur. Wees oplettend en waakzaam in de keuze van je eten. Eet bijvoorbeeld alleen wanneer je honger hebt. Doet Jezus in het evangelie niet hetzelfde? Waarom vast hij? Jezus geeft in het evangelie van Mattheüs, dat hetzelfde gebeuren verhaalt als hier heel sumier bij Marcus. Hij zegt daar, een mens leeft niet van brood alleen, maar van elk woord dat voortkomt uit de mond van God. Daar kom je alleen achter wanneer je openstaat voor die vorm van honger. Op dit punt vinden we dus nog enigszins een overeenkomst met de theorieën van menige kuur. Mens eet niet zo, maar minder, wees vooral oplettend in je eetgewoontes. Maar de 40 dagen tijd voegt er vervolgens aan toe, heb aandacht voor het voedsel dat van God komt. En vanaf dat punt gaat het christelijke vasten een totaal eigen weg. De waakzame oplettendheid op zich is geen doel, zoals ook de kritische omgang met voedsel op zich geen doel is. En hier komen we als vanzelf bij de tweede betekenis van de 40-daagse vasten. Een betekenis die ons het afslanken mag doen vergeten. Het gaat namelijk in het christelijk vasten niet om een gezond lichaam, maar om een gezonde beleving van ons geloof. Dat zien we al in het verhaal genomen uit het boek Genesis. Het gaat hier om het bewaren in ons hart dat God met zijn volk een verbond gesloten heeft. God laat zijn mensen niet in de steek. De regenboog aan de hemel is het teken van dat verbond. Zorg dat je de tekens van God blijft zien. Niet alleen met de ogen, maar vooral ook met je hart. Kan die werkelijkheid van Gods reddende aanwezigheid mij voeden? Heb ik daar ruimte voor? De psalm zegt niet voor niets, open je mond en ik de Heer, ik zal hem vullen. Heb ik daar ruimte voor? Gedenk bijvoorbeeld wie jou gered heeft van de zondvloed. En heel bijzonder in deze 40 dagen tijd, denk aan hem die jou bevrijd heeft uit Egypte.
Vergeet de Heer niet die je als volk een eigen thuis gegeven heeft. Het is namelijk de God van Noach, Abraham, Isaak en Jacob die de mensheid heeft geroepen en bevrijd. Dit voorschrift, deze wet, gelijkt een beetje op de herdenking van onze bevrijding op 5 mei. Dat herdenken heeft niet alleen historische waarde, terugkijken naar vroeger. Nee, de herdenking draagt ook een boodschap in zich. Wees dankbaar voor jouw bevrijding. Ga er zo zorgvuldig mee om. Wees dankbaar ook jegens uw bevrijder. Zonder hem zat je nog gevangen. In de 40-daagse vasten gaat het dus om een beleefde belijdenis van ons geloof. En zo komt Jezus na zijn vastentijd tot de volgende bezielende belijdenis. Een mens leeft niet van brood alleen, maar van elk woord dat komt uit de mond van God. Gij zult de Heer uw God niet op de proef stellen. Gij zult de Heer uw God alleen aanbidden. Ik kom nog even terug op het afslanken. Afvallen is binnen menig kuur vooral een kwestie van eigen inspanning. Christelijk vasten is echter niet allereerst onze inspanning. Jezus geeft niet alleen de methode aan, hij heeft door zijn vasten voor ons het kwaad al overwonnen. We doen het niet alleen zelf, hij doet het in ons. Menig dieetclub verdient groot geld aan een afslankmethode. Christus heeft ook verdiend, maar dan om deze grote verdiensten zomaar aan ons uit te delen. Mogen deze 40-daagse vasten ons dan ook vooral in zijn nabijheid brengen. Dan zullen wij, ook al worden we geen onsje lichter, dan zullen wij door hem de zoete vruchten mogen smaken van deze 40 dagen tijd. De beleefde wetenschap dat we in hem verlost zijn en bevrijd. God blijft in Jezus trouw aan zijn verbond met ons. Meer nog, in Jezus heeft hij dat verbond tot voltooiing gebracht. Amen.